In september komt de nieuwe single met de Happy Hour Crew. Hoe gaat die heten? Oh, dat is een wintersingle, maar ik weet niet of ik dat al mag verklappen, maar we gaan met z'n allen wel weer richting Tirol, dus je weet het maar nooit. We hadden een liedje en dat liedje dat hadden wij al een paar keer gehoord en dat vonden wij een leuk liedje en wouden we graag nog een keer opnemen en dan samen met de Happy Hour Crew, ja. Waarom de Happy Hour Crew? Ja goed, het gaat over de winter, het gaat over de sneeuw en dat soort. Nou goed, de Happy Hour Crew en Bertus, die hebben daar natuurlijk al heel veel in gedaan. En we vonden het leuk om dat een keer samen te doen. En we zijn hartstikke goede vrienden en dus gewoon een keer leuk. Is het zo langzamerhand ook dat Mulder en Mulder eigenlijk helemaal het havenzanger-imago ook los kunnen laten? Ja, maar ik denk dat we dat al wel. Alleen natuurlijk word je daaraan herinnerd. Dat zal nooit anders blijven. Alleen het is wel zo dat we wel ons eigen repertoire. En dat was vanmiddag hier ook weer. Ik bedoel, een Cheerio komt dan voorbij. En wij doen het licht wel uit en dat soort liedjes. En die worden dan ook uit volle borst meegezongen. Dus het havenzangers-imago, nee, dat hebben we al lang losgelaten. Alleen dat je eraan herinnerd wordt, ja, dat kan natuurlijk niet anders. En dat vind ik ook niet erg. Ook live in het land doen we het meeste eigen liedjes. Maar we houden toch, dus toch een herinnering die altijd aan papa blijft kleven, zeg maar. Daar komt hij nooit meer vanaf. Vind je het vervelend? Nee. Ik bedoel, het is ook wel eens fijn. Ik bedoel, 's nachts na 2:00, dan kun je achterstevoren zingen. En dan nog zingt iedereen dat mee. Dus dat is ook wel eens leuk, toch? Vind jij het vervelend? Nee, ik vind het absoluut niet vervelend. Het is een periode die je gedaan hebt. En dat je er eigenlijk is het goed dat je er nog aan herinnerd wordt. Want dat betekent dat het bij de mensen nog altijd is blijven hangen. Want zou niemand meer zeggen van, hé, Willem van de Havenzangers. Ja, dan zou het denk ik ook weer niet lekker zijn. Alleen qua repertoire, tuurlijk. Die grote havenzangershits, die verwachten ze nog. Maar gelukkig daaromheen heeft Mulder en Mulder nu een eigen gezicht met eigen liedjes. En kunnen we gewoon de show vullen.